misschien herken je het wel als ondernemer dat je het heel erg druk hebt. Of misschien ben je wel gewoon een druk bezet persoon en ben je nog niet eens een ondernemer. Maar wat het ook maar is, je hebt het op dit moment druk of je hebt die tijd waarvan je denkt, ik kan dat gewoon veel beter indelen. Ik kan eigenlijk veel meer doen dan ik nu doe als ik dat beter aanpak. En dat is precies waar we het over gaan hebben, want hoe kun je nu nog beter met je tijd omgaan? Hoe kom je nog meer in die actiemodus terecht? Als je op dit moment een ondernemer bent, dan is een grote gamechanger op dit moment van consumeren naar produceren gaan. En dit heeft voor mij zo'n enorme impact gemaakt toen ik hiermee aan de slag ben gegaan. Ik was ook eerst aan het consumeren. Boeken lezen, ik was op social media dingen aan het bekijken. En ik bleef mijn dingen bekijken, bleef mijn dingen plannen om ermee aan de slag te gaan. Maar ik zette niet echt de actie in. Ik was zelf niks aan het produceren. Ik was zelf geen video's aan het maken, geen artikelen aan het schrijven. Mijn eigen online trainingen niet aan het maken. Dus hoe doe je dat nu? Hoe kom je dan toch in die produceermodus terecht in plaats van het consumeren? Als allereerste, we zijn vaak al veel meer aan het consumeren dan we denken. En daarmee bedoel ik vooral dat we veel meer tijd besteden op social media dan we vaak al denken van onszelf. We laten ons meer afleiden dan we denken. En al deze dingen horen bij het consumeren. Dus we zijn zelf dingen aan het bekijken van andere mensen, maar produceren op dat moment niks. Dus wil je dat artikel schrijven, wil je die video maken, wil je die podcast opnemen voor jezelf, denk dan eraan, ga dan produceren in plaats van consumeren. En maak dus die tijd vrij om daarmee aan de slag te gaan. En doe je dat niet, dan denk je altijd, misschien ook al met een online training, je moet een heleboel video's ervoor maken. Misschien bijvoorbeeld 10 video's moet je maken en je denkt van, ja weet je, ik heb daar nooit de tijd voor om het te doen. Maar als je de consumeertijd gaat omzetten in produceertijd, dan zul je merken dat je vroeg of laat al die 10 video's veel sneller kunt afronden. Voor mij is dat iedere keer weer een uitdaging, moet ik ook eerlijk toegeven. En ik denk voor vele anderen ook, om zoveel mogelijk in die produceermodus te zitten. Om jezelf dus in die aanmodus te zetten en 's ochtends al te denken van, weet je, ik ga die video's opnemen in plaats van op social media kijken. Ik denk dat dat een hele mooie is om die elke ondernemer op dit moment kan gebruiken. En ik denk dat dit echt de grootste gamechanger voor jou kan zijn als ondernemer om hiermee aan de slag te gaan. En echt van het consumeren naar het produceren te gaan. Dus toch dat artikel schrijven, die video maken in de tijd die je anders bezig was met het consumeren. Leuke vraag voor jou misschien wel is hoeveel van jouw tijd ben jij bezig met consumeren? Hoeveel van jouw tijd ben je bezig met tijdverspillers zoals deze? Hoeveel tijd word jij afgeleid door bepaalde dingen? Zet dat eens op een rij voor jezelf en ga eens kijken, wat zou ik eigenlijk met die tijd willen doen? Wat zou ik willen produceren? Is dat een artikel? Is dat een quote? Is dat een video? Is dat een online training? Een nieuw product maken? Wat het op dat moment ook maar is, probeer die consumeertijd dus zoveel mogelijk om te zetten in produceertijd. Hoe meer je dit kunt doen, hoe meer je gaat profiteren van je eigen tijd en hoe meer je gedaan krijgt in minder tijd. Ik hoop dat je iets had aan deze video. Laat het me eventjes weten in een reactie onder deze video. En dan hoop ik jou de volgende keer natuurlijk weer te zien bij een nieuwe video. Ga ermee aan de slag. Pak deze tip op om van consumeren naar produceren te gaan. En daar steeds meer tijd en tijd aan te besteden. Denk groot, start klein.